Nu ken ze verder gaan zo niks met dat skill, want ik ken ze alleen met kal. Ik ken ze dat zo iets kopen bij hem. Help open naar bank. Maar wat best aan doen dan? Welke missies? Weet het niet. Story heet het. Oh, outlaws story. Help an open bank vault with a termite or hitting weak points. Nou, dat is fijn. Ja, ik weet het niet. Ik kon dik verlangd nou. Nou, ik weet het ook niet hoor. Nee, ik weet het ook niet. Ja, we moeten een bank vault moeten we destroyen achter iets. Minder koffie drinken, zak. Ik ben daar gisteren kapot van. Dan moet dat zien als het goed is. Blauwe marker. Oké. We stingen heel veel uitroepteken, dus ik neem aan dat dat dit dan is. Ik ga kijken naar. En dan moet we die termites op die clues gooien. En dan moet we met weapons of shizzle op die weak points houden. Ik heb alleen niet gekeken wie dik of voor wie veel damage, maar... Als we de termite erop gooien, denk ik dat sowieso al flink... Die gaan glowen dan. En jij joh? Die gaan glowen. Ja. Wat bedoelt het dan, man? Die heeft leeg dan. En dan kan ze erop zitten. Oh, zo. Over de weak points, zei ze. Ja. Liggen ze meer al te rennen of zo? Ik heb in ieder geval iets. Nou, dat is goed, man. Uh-oh. Een kaart heb ik gezien. Ja. Oeh ja, dat kan natuurlijk ook allemaal kaarten zitten. Ja, Don't like it. Don't want it. oh fuck, daar heeft zelf skinners tegenaan. Ik denk hoor. Ik denk, waarom doet hij niks? Ligt hij meer te voorop zakken of wat? Ik ben bij jullie. Ja, maar hij heeft nog even precies dezelfde skin zo zat. Zit daar was ik in de war. Je wint alles. Ik heb wel veel termites wat je reed met kent. Even een snipertje gekocht. Oh. Heel richtig. Dat wil ik zeggen. Een blauwe holo gekregen, nee. Nice. Hier ligt een big shield voor dig. Ah, dat is wel vol. Met Mega Man. En de fontein liggen ding. Ja, we moeten naar de vol eigenlijk, ja meneer. Dus hebben we de missie nog nu. Ja. Dan laten we dat dan maar doen. Ik hoor een scan. Hou hem! Snij hem in zijn pants! Dat is eentje. Is nog termite. Ik heb er al 6 bij me, joh. Oké joh. De clues dan nog niet kapot is, dan weet ik het dan niet meer. Oh, hier is de clues. Er is een bezig. Ja, weet ik. Dat is niet gaaf. In zo ver. Daar eentje. En daar eentje. En daar eentje. En daar eentje. Hebben we de missie gewonnen inmiddels? Nee. Daarboven is een. Ik weet het. Ik vind het niet leuk. Ja, dan hebben we natuurlijk geen kogelen meer.
Mannetje, echt hoor. Ik hou weer om de oren. Nou, zeg dat. Allee. Ik denk dat het... Allee, easy. Ja, dat is niet zo. Godverdomme. Ik heb geen thermite meer. Hebben we de missie nu gehaald of niet? Ik weet het niet. Nu is het open. People. Ja. Ja, eindelijk! We hebben de missie. Nice. Ik hou weer om de oren. Ik ga dat goot hier even veilig stellen. Daar ik wel een nek gehouden weer hier. Zie daar, mensen wie vergoud ik hier heb gefixt. Ik heb nog bijna 2500 goud. Wie doet me wat? Wat wil jij? En we hebben wie is dat ding ook alweer? Ja, heb ik het gehoord. Madness, oeh dat is ook chill. Dat ging eigenlijk redelijk goed voor mezelf. Wel. Vond je ook wel. Dat had slechter kunnen gaan, zeg maar. Dat is wel zo goed als helemaal boet en ik nog niet. Oh, kistje. Ik weet niet wat we nou moeten doen. Ja, dat doe Het ik is ook een goed. item van each black market. Nee, Ja, allemaal oké. termites. Chuck splash, maar jong toch. Die is nog een kist. Aan een pupje. Ja, heb ik al mee gekald, kan je een sniper kopen. Askabout, bla bla bla. Nou, dat gaan we dus niet doen. Maar ik heb met de rug al in ieder geval. Oh, Met de Stort je fonteinwater meer ook buiten? gaat of niet? weet ik niet. Pak ik die? Zeker pak ik die. Zo, dan moeten we een stukje naar voren. Ons tankstellen dan. Dat kan wel, ja. Heb de fontein opgeblazen. Goed. Allebei natuurlijk. Mensen er raak. Hatsa. Sniper in zijn pants. De Ninapper is al... Kniekapper is al hoofd Achter ons. naar de kip. Ligt hij achter ons te schieten. Oh, I see you. Kak niet tegen. Kan ik niet tegen hoor. Knok. Oh, Oh. Auto. don't like this. Ik ben aan het healen. Voor nu het raakje nog gaat leuk. Oké. Schiet hem op zijn pants. Ik ben bezig.
Deze is zo gaaf. Oké. Sticky grenade launcher. I like that one. Stand on niet. Ik heb geen idee. Dead. Maar het beveelt me niks. Sorry, maar mooi. Voor mij. Dat is goed. Kom hier jongen, ik hou je aan de ouwe. Zo. Wat heb je daar nu nog voor loot? Wat hoor jij? Oeh, daar nog buiten. Leuk. Een Falcon Eye. Van hangen ik kan niet goed hebben. Nou, ik zag daar een er naartoe springen, maar... Ja, ze zijn ook zo. Ga je boem boem doen? Ja. Ja. En waarom werd het niet opgeblazen, zo wie normaal? Dat weet ik ook niet. Er zit ook geen auto hè. Ja, maar ja, normaal zit de hele boel dan in effect. Storm! Nee, weet ik. Ja, ik weet het. Ja, Fijn dat ik het nou ook weet. ja, daar moet je zelf ook op letten. Hè. Oh nee, gaan we zo spelen? Nee, dat... Ja, ik let daar altijd op. Ik niet, dus ja, dat Ik niet. houdt alles Ik op niet. je jong. Oh, lekker, lekker, lekker. Die had, Oh. Oh. Ik heb een foutje begaan. ja, daar is dat. Ja, ik dacht, ik wou een Nina pakken, maar ik heb nou ineens een shotgun. Don't like it. Ja, is niet erg. Kan niet gebeuren. Oh, dat is ineens een berg. Ja, die stond er al een tijdje. Ja, maar dat weet ik niet. Ja, kijk te zien. Nee, joh, ik zie niks door die poepstorm. Doe. Doe even hier als je het niet erg vindt. Is goed hoor. Alsof er niks gebeurd is. Ja, weet ik. Maar die sticky grenade, dat wordt toch wel een shot, dat kreeg hij toch wel vertellen. Oh ja? Oh ja. Voor die paar keren dat je meteen raakt, in één keer. Mocht koesteren, Luc. Ja, is waar, is waar. Weet ik allemaal niet. Dat is een beetje verstrooide professor aan. Nee, dat is de buurvrouw. Denk Denk het ook. denk ik. Nog 18. Ja hoor. Ik vind niet per se dat we hier echt goed zitten ofzo. Ach toe. Just saying. Waar zitten we dan wel goed? Ik zie wel een auto. Maar ik heb geen sniper. Ik heb Nee, daar is een auto. Kom, gaan we daar naartoe. Ja. Oh, oeps. Fall damage. Beetje brokpiloot dit botje aan. Ja, hè. Of ja, dit botje. Het gaat nu opvallen. Ligt hij op het dak? Of ligt hij? Ik weet het niet. Weet ik toch niet. Oh, het is een kluis. Leuk. Oh. 2 alleen. 12 euro. Kan er
hier even rustig zitten. Niet waar? Wel waar. Hoe gaat het er alweer van? Burenruzie in Kerkrooi. Nee, ik heb er echt angst van. Ken je een serie of zo? Ja. Niet waar? Samson en Gert. Dat was het. Wie heet het ook alweer? De afgevaardigde. Oeh, heftig. We moeten een wietstukje, denk ik. Even kijken. Ja, die gaan we gewoon doen. Er staat nog een auto hier. Als ze me die niet gesjoep hebben. Nee, want ik heb geen auto gehoord. Snelle rugmap je kapot. Hier liggen een kniekamper. En dat is Nice. wat domme dat heeft. Ik kon je hem niet metnemen. Kan de deur niet vinden. Nee, weet ik. Dat was van een musical. Denk eens van als ze werd geschoten. Dan vlug in een bus door de loop. Zie je dat? Ja, dat doen ze met de nie. Knapper, shizzle. Dat is niet knapper. Ja, ik zeg het nog helemaal fout. Ik weet niet waarom. Maar dat filmpje... dat filmpje heb ik vandaag gezien. Dan gaan ze met een auto de log inspringen en dan doen ze met de nie capper. Doen ze dan ja, eigenlijk de auto in de log houden. Oeh, die wil ik wel. Maar ik hoef niet in de auto te zitten. Dat is niet per se nodig. Kijk, dat dacht ik al dat we goed zaten. Ongeveer. Maar het ongeveer. kroontje, die heeft ons wel een beetje verraden nou. Dat maakt niet uit. Wauw. Ik denk dat we beter te voort kunnen gaan. Dan klopt het. Denk ik, ja. Ik vind het prima joh. Zijn er nog maar 6? Ja. Nu blijven we gewoon hier hè, met het hoekje wagen. Het zijn wel volledige teams. Kijk, zo. Oep. Hoppa. Dan trekt hij naar dat eiland. Heftig. Dat eiland Krijg je zou naar de op zich wel schildpad. hebben. Waar naar de schildpad? To the turtle. Ja, dat Oei. dacht ik al. Ja, wanneer de bos? Tenminste, ik heb niks gezien. Moest je zien op één bezig, dus dat is ideaal. Het is op zich goed, ja. Hey, hier is zo een. Hoe heet het ook alweer? Weet ik niet. Zo'n Earth Sprite, toch? Urs. Die vindt toch zo zijn. Auto. Voor ons. Ja hoor. Stappen ze uit. Schiet ik je door de kop in. Dat is een boot.
Oh, dat is het andere team. Nice. Hij loopt door het gras. Ik zie van alles, maar... korte auto. Ja, beneden. Waar het gaat. Blijf nou stilstaan, joh, zit in peace. Moet ik reloaden? Dat is niet leuk, hè. Je blijft maar jumpen. Ja, dat zeg ik. Ik blijf nu stilstaan, joh. Zit een layer. Oh, Storm. lag. Oh ja. Oh oh. Kut, daar heb ik nog niet aan gehad. Het is 2 tegen 1, Luc. Oh, really? Ja, 3. Zo mot wel. Ja. Oké. Toch voor let's in. Dit even healen. Oeh, het de auto chill. Dus gewoon stik ik weer neer op de auto en gewoon. Nou, hij is Veuros. Ja. Stap, doe maar eens goed. Klats zich tegen 3 kip gezien, hè, de moel. Hopsa! Helemaal top. Dat is content. 3 kills, 3 assists. Nice. We hebben met 292 damage gedaan. Maar goed, hè. Ik bedoel, Even lobby. zeg maar goed. 300 damage, maar wel 3 kills.